Het is een triest gezicht dat vanmorgen de derenskier bij de Friers ophellen worden. Ja, dit was een raar beest, zei de boer op een Bontebok. Die had hem schon op 10 meter afstand. Maar het is net bewezen dat die dit niet in had, maar dat zit er wel weg in. De Fries twijfelt nog dat het een wolf is, maar het hield net voor boer Klaas Heida, die het een eindje verderop wennet. Hij het de wolf sjongen. Ja, 100% kan ik net zeggen, maar niet 100 al wel. En waarom dan? De grootte, het formaat, de draf. En wat vies ervan dat de wolf waarom is? Ja, weet ik eigenlijk net. Hij kan daar heel wat aflezen, dus ik zou weer verder. Aron de Sneun voert de Friers op dat een van de skiep net bij de kudde wie. Hij vertrouwde het net en ging erheen om te zien. Het skiep bliek de bot onfretten. En onderwijs vond er ik treien de besten. Wij kwamen snel naar morgen van bed al, jouw zoon. En toen dacht ik gelijk al erin in een pad. En toen ben ik erheen rond. En die weer aanfretten in de hals. Maar hij leefde nog, hij ron ik nog. Hij ron ik nog in huis daar. Mij. En de veearts bellen. En die zei gelijk, dit is wolvenwerk. De Fries is bot ondien terug het incident. Ja, we winnen kapot sneur. Ik altijd meest. Ik ben een schipperman. Ja. Zullen jullie ook maatregelen nemen? Nee, eerst nog net. Nee. En waarom net? Nou, dan moet er eerst maar eens een keer te pakken dan worden.